maken weer van tijd wel wat kapot. Een vertrek zulke weg, een starttoneel door nood. Spits na maar roeren, want het kruid is duizend dood. Springt maar de doos op de bòddelkèèr, luistert ons het geluid vooral. We brengen het bezoek en de vuilakkeer, al maken we van tijd wel wat kapot. Een vertrek zulke weg, een starttoneel door nood. Spits naar roeren, want het kruid is duizend dood. Wat? Oh, nog klapluiden, Jozef. Klapse munsten staan ook nog. Wat dan? Wat moet je doen? Nog doorklappen, hè? Ik zou nog eens een foto maken. Een foto over waar? Proficiat, hè? Trek je zo aan? Ah, die is Ik dacht dat hier van later. een klein Ja. Ja, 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 ja. Kijk eens allemaal op. Iedereen zegt cheese. Cheese. Hé, Dani, luister. Cheese, dat is Kees. Ik eet geen Kees. Ik ben veganist en die eet geen Kees. Nee, ik zeg dat niet Kees. Wat niet aan doen, hè? Zeg dan puffstak. Hola. Ik ben vegetariër en ik eet geen puffstak. En Christophe is een veganist die het zeker geen vlees. Nee. Hoela. Ja. Lachen! Zie je zeker wel een kloetendag dat je achter de rug hebt en dan lach je op het zie je wel. Mooi zo, dat komt niet Een heel. foto te maken. Boos. Kom. Ik zal opgeleid. Ja. Je weet dat de mensen zitten niet kunnen tellen, maar het is calculie. Ja, ik heb al een eerste die kan tellen. Nou, ze dan begint die over zijn neefje. Ze zegt mijn schone G. G tenminste familie. G heeft een neefje. Ik ben gaan op tijd, ik heb nog eens geen familie. Ze zegt me gaan beleidigen. Kom. Dat doet ze iets. Iedereen doet met de goed blijven. Iedereen luistert. Iedereen is niet iedereen. Want iedereen is een individu. Ja. We zijn ieder afzonderlijk. Iedereen moet op me zeggen. Dat niet aan mogen. Hola. Ik ben van de eerste. Denk van Jezus Christus, hè? Je was om iedereen de vrijkeuze loten, hè, zeg. Ja, weet je wat, dat doet wel het vredesteken. Zo, oké? Ja. Ik noem dat dikke culturele pretensenheid, is het dan, hè? Ja, moeten we daar wel een vrede, wat heet het toch weer, om dat vrede steken we nog. Gewoon. Van op, hè? Ja, weet je wat de klopt zijn? Ik trek geen foto, dat is al. Dat moet dan wel, hè? Wat is dat? Hier zoeken een kind met vrouwen die hebben man die 80 jaar. Ja. Ja. Tussen schoen niet. Voor de nakenel. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. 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 Hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer tot